het zomerkoninkje. Aardbei. Maar hier in Elsen hebben ze de zomerkoningin. Demi. Afgezend. Daar zien we dan. Hallo. Wat leuk. Oh, je ziet geen familie van elkaar. Ik ben de mam. Oh. Hoi. Vandaag. Hi. Zomerkoningin. Ja, dat ben ik. Hoe werkt ze dat? In Elsen. Ja, maar hoe? Werkt ze dat? Hoe werkt dat? Nou, dat was een goede vrouw. Een hele eer is dat. Ja, mam, is dat een hele eer? Als ze Ja. gevraagd wordt? Ja, Ja? dat schijnt wel zo te zijn. Het is eigenlijk, ja, dan moest het zo zijn als dat hier in Limburg of hier in Elsen de prins werd uitgeroepen voor de carnaval. Ja, en nu hebben ze de zomercarnaval sinds ettelijke jaren. En daar hoort een zomerkoningin bij. Ah, op die En, manier. en zo moest het eigenlijk een beetje zijn. Dus het heeft niks met oogstdankfeesten Nee, of wat dan ook te maken. nee, het is niet. Het is de het koningin van het zomercarnaval. Ja. Ja, Ah. en dat is wel heel spectaculair. Ja, het is een heel leuk feest. Ja, serieus? Ja, Ja? echt, dat Ja? is geweldig. Wat gebeurt er dan met Is zomercarnaval? dan hier in het oude gedeelte van Elsen is dan eigenlijk ja, echt zomercarnaval. Dus het begint met een parade. Met mij als hoogtepunt, zeg maar, met samba-bands, met ja, van alles eigenlijk. En daarna dan zijn verschillende plaza's met muziek voor jong en oud, wat ook met zomercarnaval te maken heeft. En dan, ja, gezelligheid. Wat leuk. Ja. Maar laat het gasten daar op de verroet. Ja. Ja. En van de einde en... Want de ene met die en de ander, maar er zien wel eens dukker pogingen gedaan om een zomercarnaval van de grond te krijgen. Dat lukt dukker niet als wal. Waarom lukt dat hier in Elsen wel dan? Ja! Dat Omdat de mechjes knapper zien dan in andere dorpen. Misschien, dat weet ik niet. Denk het. Ja. Moet er ook niet aan mam vragen eigenlijk. Nee, Ja, want nee. het is, Nee. Maar ja, eigenlijk, het is van de grond gekomen. Ze zijn ermee begonnen. Dan moet ik even denken welk jaartal moeten ze me even... maar het is eigenlijk immer schoon weer geweest. De zon heeft geschenen, het straalde het ganse dorp op de kop. Sfeer, muziek, drinken. Ja, je kunt het zo gek niet bedenken. En elk jaar werd het immer beter. En nu dit jaar gaat het super weer. Uiteraard. Nee, maar ook om het feit dat ze ook nu gaat meer... ja, wie moet ik het zeggen... het WMC is nu dit Ja, jaar. ja. Hè? Ja. Nou, ze hebben dus ook nog het van die bands kunnen contracteren. Dus er zijn vorig jaar, andere jaren veel samba-bands. Die komen er nu ook, dat is heel leuk. Maar er komen nu ook meer andere... Omdat die toch heen zien vanwege het WMC. precies. Ja. Dus dat zien bands die ook van wat we hier wegkomen. Ja. Of zo? Ja, van Duitsland en zo ook allemaal. Ja. Ja. Dus... Dus ja. eigenlijk vestig met de Naast kont en de naast was het. Hè? Ja. Wat leuk. Ja. En even terug naar het moment, hè? Want de worst gevraagd, hebben ze mij net gezegd. Ja. Wie ging dat in die geval? Ja, Stond er dan ineens mensen voor de deur? Nee, of- ik word gebeld. Maar mijn papa en mam wisten al dat het gebeld ging worden. Ik zelf nog niet. Dus die waren een beetje om mijn telefoon heen en draaien. Het echt dat Biem ik moest houden. En ja, toen word ik dus gebeld s'avonds of dat wel werden. En ja, ik heb eerst 3 keer gevraagd, is het geen grap? En ja, daarna zei ik natuurlijk ja. Ik denk, als je niet doet, dan krijg je er speed van natuurlijk. Dus, Zien er bepaalde eisen waar ze aan ons voldoen? dat weet ik eigenlijk niet. Nou ja, de hersdukker met van die tradities, ook al is het nog een relatief jonge traditie, dat ze een bepaalde leeftijd moest hebben of de moest ongetrouwd zien. Of, Ja, dat wel. Ja? Ongetrouwd, een beetje zo, mijn leeftijd zo. En dan, ja, ze kiezen zich goed. Ze spotten dich en dan... En hoe lang wist je het voordat je het aan Demi mocht Ik blijf laten even mee? denken. Veel wisten het vrijdags. Ja, smorgens eigenlijk. Vrijdagsmorgens. En ik was zaterdagjarig. Dus zei hij, Roger, zo gaat het nou. Dan bellen voor een maandag. verjaardag. Nou, Ja, daarna. de avond van tevoren. Oké. En toen hij er zo gaat dan bellen voor een maandagavond. En laten we dat... en we hebben dus een gans weekend moeten zwiegen. Hè. Dus dat was wel moeilijk. Ja, en die gaat niks in de gaten. Nee, ja, ik merkte dat ze gaat op mijn telefoon heen en draaien waren, maar niet, ja... Niet heb je nagedacht natuurlijk, maar... En dan loop jullie even mee Ja. naar... kom gerust mee, man. Volgens mij gaat pap zich verstopt binnen. Ja. Ja?
Dit blijft leven op de achtergrond. Ja, dat is in de Doevenmelker. Goeiedag. Is dat de jurk? Ja. Ja, hoe eens. Wacht eens. Het is meer een tuniekje met nog iets eronder? Ja, of, dit is eigenlijk, ja, dat bloemenstuk is mijn tuniek en dan heb ik zo'n groene, mintgroene rok eronder. Oh ja. Ja. Een beetje licht pistache, mint, Ja, hè? mint, ja. Hé, maar mag ze dat zelf uitzoeken? Ja. Ja. Gaat er dan ook nog iemand van de organisatie mee? Ja, de nijster met. Dan hebben we stof uitgezogen en ik mocht zelf het patroon uitzoeken en wie het al hebben en die heeft dat zo voor me gemaakt. Dus dat wordt echt gemaakt? Ja, door eigenlijk degene wat het ook georganiseerd heeft. Ja. Die vinden er nog goed mee en Wat leuk. die vindt het ook heel fijn als ze het dan ook kunt maken. Dat zegt ze ook. De mocht ze keuze eigenlijk zelf bepalen waar ze het liet maken, maar ze vindt het een hele eer. Ja, maar dan weet ze ook zeker dat het zuiver past, ja, hè? ja, precies. Ja, ja. Dus het was wel heel leuk. Dan gaat ze op vrijdagmorgen met haar de merd op. En dan, ja, in de streek zal ik zeggen. En dan gaat ze zoeken. En dan krijgt ze eigenlijk zo'n beetje van, oh ja, ik zou dat wel of niet. Of ja, zoveel meters. Ik heb daar gar geen verstand van. Dus ik ben al blij dat er iemand met gaat wat het allemaal weet. Dus ja, oké, dit is het geworden. Maar ze hebben er nog 6 hofdames erbij. 4. Pardon? 4. Of 4, sorry. 4 We zijn met z'n hofdames. 5. En daar hebben we ook nog kleding voor moeten uitzoeken. Jurken. Jurken of ook stof? Ja, stof. En daar heb ik ook het patroon voor moeten uitzoeken. En die Dus die heb ik werden ook ook gemaakt. nog gemaakt? Ja. Dus in totaal werden er 4 kleedjes weer er. Ja. En op dit moment zijn ze bezig met de praalwagen te maken. Dus dat werd ook nog Frans nu gemaakt. Dus jawel. En de praalwagen die is ook ieder jaar is die weer anders? Ja. Ja, Dus ja, is- dus ja? iedere 2 jaar is dit. En dan, Dit is iedere 2 jaar? Ja. Ja. Heeft er dan nog een beetje een stum in voor wat betreft het uiterlijk van de wagen? Of wordt dat nog een nee, beetje dat wordt op zich tegen gedaan. afgestemd? Ja, ook op mijn jurk eigenlijk zo. Dus ze hebben een idee en dan kregen ze het stof van mijn jurk en dan werden de bloemen, want het is vol met bloemen natuurlijk, werden erop aangepast en de kleuren en zo. Dus ja, wat precies ga ik nog niet zeggen wat dat weet ik wel. Maar wat leuk dat ze er zelf ook zo enthousiast over is. Hè? Ja. Dat betekent echt dat het het leef heeft dus ook Ja. onder de jeugd. Ja, zeker. Bist je ook wel een echte vaste lovensvierder? Ja, zeker. Ja? Ja. Ja, wat duist normaal gesproken met de Het was vaste Love en Jij verlopen maar de optocht met de dansshow. Dus we zijn immer optochten aan het lopen. Dus, Maar hoe zo het dansschool? Ik zit zo op een... op een dansshow, ja. Wie Rick Schmid in Bijk. Dus dansen Ja, is die grote passie? Ja, mijn hobby. Oké. Ja. Maar er is geen grotere passies dan de dansen. Ja, je hebt er plezier aan. Dus ja, meer kan ik dat niet over zeggen. En die hofdames, mogen ze die zelf goed kiezen? Ja, het zijn allemaal vriendinnen van mij. Ja, ja. Ook allemaal dansers? Ja, dat zal wel zijn. Ja, Ach, jullie. Het is dus niet zo dat er als verrassing uit de hoge hoed ook nog Nee. een dansje komt van de koningin en haar hofdames. Nee. Wat hebben de hofdames als rol? Die Is het- ondersteunen mij. Ja, Die maar zijn er voor mij en dat is het eigenlijk. Ik hou mijn boeket vast als ik hem kwijt moet. En, Ja. help hem koningin mag ook niet naar het toilet met boeket. Dat wordt dan overgedragen aan een van de Die gaan hofdames. met en dan gewoon, ja. En het is zo na de optocht, zal ik zeggen, dan werd van de koningin en de hofdames verwacht dat ze dus naar elke plaza gewoon, hoe het optreden zal plaatsvinden van verschillende bands of groepen. Ja. En dan moeten hun zich daar overal zo'n beetje laten zien. Ja. En dan is het ook voor hun natuurlijk wel een pilsje hier en daar drinken met de lugen, babbelen. Zo, dat werd dan ook verwacht op de 8 juli Oké. van hun. Zijn er nog meer verplichtingen boeten de 8 juli om? Ja, alleen nog naar de oogstdansfeesten in Bergen en de Maas. De koningin, de oogstkoningin komt daar naar mij en dan doen we dat zo uitwisselen daar. De koning ook. Nee, Dus die komt op de 8e komt die heen naartoe en die hier gaat naar naartoe en Berg. ik ga naar Berg. Ja, Ja. Wie oud bist je? 22. 22. Hij is een vriendje? Ja. Ja? Woest nog niet samen? Nee. Nee. Wat vindt hij ervan?
Ja, leuk. Ja, want dan steekt ze natuurlijk dadelijk wel in de belangstelling. Ja, ik heb eigenlijk niet in beeld achter jullie. Ja. Er is geen rol weggelakt voor Nee. de wederhelft van de koningin? Nee. Oké. Nee. We moesten ook even wennen, hè, die mee. Heel Ja. even zo. Maar omdat er ook niet wist wat het Wat het precies inhield. inhield. Kijk, hij woont in Obig en dat is dan niet bekend. Hier in de omstreek is dat wel bekend. Dus jullie hier weten wat het inhield. Maar hij eerst gaat van, oké, ja, het zal wel allemaal. Maar mijn schwans is dus ook mijn hoofddame. Dus mijn schwanbroer en hem kunnen Kijk, gezellig. Samen feesten met het jongens bijeen, dus dat komt wel goed. hem boemelt mij. Boetebeeld, maar hij is er wel leuk. Ja, zeker. Hij vindt het wel leuk. Ja. Hij is trots op dit. Ja, zeker. Ja? Ja, dat zet er ook. Ik vind het enorm leuk. Zomercarnaval. Ja, we Ja. hebben normaal, moet ik even zeggen, de vlag wordt nog te hangen van Elsen met bloemen, maar dat is Even afgeweend. even Het ding is afgemeend. kapot. Dus dat Oh, dit moet even opnieuw opgetuigd weer. Hè? Ja. Ja? Nou, Ja. denken we dit erbij. Ja. En ontzettend veel plezier. Ja, dankjewel. Maar als ik die zie strollen en mama ook, dan ben ik er eigenlijk niet zo bang voor. Zet het nog maar eens even, ook dit jaar weer heel goed op de kaart. Dat zal ik doen. Het zomercarnaval. Misschien moeten we dat ook gewoon onthouden, het zomercarnaval. Dat zou ik zeker dat is doen. Ook leuk voor mensen van Boete, Ilse. Ja, zeker. Ja, leuk. Ja.